ontzettend mee verguld. Zo, ik vind het heel mooi. Ja, prachtig. Missie geslaagd, live tekenen? Ja, zeker. Ja, ja, het blijft toch altijd een heel keer bij. Ik kijk hem alleen hiermee, dus ik heb geleerd ook hele dunne, zachte lijntjes te doen die bijna niet zichtbaar zijn, maar ook hele zwakte. Je maakt hem scherp. Om zeg maar echt die fijne lijntjes neer te zetten. En dan slijt hij niet zo. Dus dan wordt hij niet meteen dit. Maar zodra je dan echt dit soort partijen dat zwart gaat doen. Maar ja, als je dat met de zijkant doet, dan blijft hij scherp als het maar een beetje eruit staat. Dat is aan jou wel toevertrouwd. Ja, maar ook de omgevingsfactoren hebben altijd veel invloed. Ja. Ruis en ruimte. Heb je er niet last van een beetje? Ja, in deze omgeving is het houden niet meer te passen. Ja. Het is gewoon een slechte omgeving. Ja, ja, ja. Stilte shit. Er kwamen gewoon mensen naar je toe en hé, hey, hé. Ja. En dan zit ik hier en dan zeggen ze, zit jij voor je eruit te staan? Ja, het kost extra concentratie. Het beste is gewoon één op één in een ruimte waar niemand is. Herken je ze allebei? Tuurlijk wel. Ja. Tuurlijk wel, ja. Dit is precies wat ik bedoel, hè? Ja. Dit is precies wat ik bedoel. Dit is de eerste confrontatie, dan ben je aan het zoeken. En hier ga je echt op detail en heb je het meer in je vingers. Dat zie je gewoon. Nou, eigenlijk zit hier gewoon fout in. Ik zal het niet aanwijzen, maar ik zie het wel. Ogen die hebben altijd een bepaalde grootte en door een bril geldt ze een beetje uit, maar die is wel erg groot. Klopt wel, want die heeft een nepglas en een echt glas. Oh, okay. Dus je ziet het wel goed. Maar je vrouw herkent je nog, Henk? Echt waar? Nou, daar ben ik heel blij mee. Ja. Ga ik weer rust slapen vandaag. Ik ga ook niet minder van je houden, hoor. Ze gaat ook niet minder van me houden. Nee, ik ga niet minder van je houden.